Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Nou, wat zeg je tegen Sterren? Eén stap. Kom maar Sterren. Ik ben Marianne Hoekstra. Ik woon hier in Beesterweeg en ik ben vrijwilligster bij het Manege onder de Linden. Wij hier op het Manege zowat denk ongeveer 50 vrijwilligers. En het zijn al je peën met een verstandelijke beperking of met een lichamelijke beperking en sommige beide. Nou, Rien die zit op Sterren. Joke zit erachter, dat je het backriding nemen we dat. En het doel dat wij bij niet net zelfstandig zitten kunnen. En dan mag je je hand helemaal in de lucht steken. Probeer het plafond maar aan te raken. Super. Als dat tieners is, broekst alle spieren. Eigenlijk zonder dat ze het in de gaten hebben. En dit is eigenlijk een hele leuke therapie. Het hinder zorgt er wel voor dat die bijen hun bewegingen krijgen. Daar kunnen wij net heel volle onverrooien. Maar als wij er net binnen, kan die bijen net rieden. Dus in die zin helpen we daar wel om mee. Ik heb 3 seizoenenbijen en die ried ik. En dan kom je vanzelf, ik ben maar een beperking zien. En dan zie ik dat er een heel grote extra hand nodig binnen om die bijen rieden te laten. En als je dan zelf een hindermens binnen en je hebt wat vrije tijd, dan kom je je te helpen. Zo werkt dat. Er komen je bijen die het voor het eerst op een pony stappen, die het heel onzeker binnen, die het geen goede balans hebben. En totdat ze dan zelf rieden en ze sturen zelf, dan wordt de balans natuurlijk beter. Dat is een van de dingen die wij ook heel goed zorgen. Maar het zelfvertrouwen, dat is van heel grote bijen dat ik heel bot vooruit. Dat is wel heel mooi. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.